Goedenavond allemaal. Welkom bij dit laatste avondprogramma van Rabat Reflex, in ieder geval van dit collegejaar. We gaan het vandaag hebben over de grondwet, zoals jullie allemaal waarschijnlijk al weten. En ik wil even vragen voordat we beginnen. Ik wil eigenlijk een beetje testen welke grondwetartikelen jullie nou kennen. Kan iemand zeggen wat artikel 1 is? Bijvoorbeeld. Precies, dat is het inderdaad het Sylvanenstuk. Ik hoorde net dat haar partij niet meer zo mocht heten. Maar dat is inderdaad artikel 1 is gelijke behandeling en discriminatieverbod. Artikel 6, is iemand daar bekend mee? Bijna, vrijheid van godsdienst en levensovertuiging. Dan hebben we nog, doe ik één laatste. Artikel 11. Dat is de onaantastbaarheid van het lichaam. Dus het is goed dat we hier vanavond allemaal zijn. Vandaag gaan we het hebben dus over de grondwet. En dat doen we ten eerste met Bas de Guy Voortman. Hij noemt zichzelf grondwetactivist. En hij wil eigenlijk het bewustzijn van de grondwet groter maken. Omdat hij denkt dat de grondwet een belangrijke maatschappelijke rol kan vervullen. Ik zal hem even voorstellen. Bas de Guy Voortman is betrokken geweest bij de PPR. Dat is de voorloper van GroenLinks. Hij heeft in de Eerste en de Tweede Kamer gezeten. Hij is op dit moment emeritus hoogleraar in Den Haag, meen ik. En hij is in Utrecht. Heeft ook het boekje geschreven, dus dit boekje, De Grondwetwijzer, samen met zijn kleinzoon Olivier. En dat is onder andere waar we het vandaag dus ook over gaan hebben. Even kijken, ik wil nog even een kleine anekdote. Bas de Guy Voortman is in 1972, 1973 betrokken geweest bij de kabinetsformatie. Toen was de PPR een redelijk grote partij. Ze hadden een vrij grote overwinning gehad van 7 zetels. Dus ik kan misschien de parallel trekken met Jesse Klaver op dit moment. Ook betrokken bij kabinetsformatie, een redelijk grote overwinning. Voorloper van GroenLinks. Dus dat is eigenlijk de achtergrond van een van onze sprekers van vandaag. En hij gaat het in zijn lezing hebben over de betekenis van de grondwet en de noodzaak om deze serieus te gaan nemen. Onze tweede spreker is Dirk Venema. Hij is rechtsfilosoof aan de Radboud Universiteit. En hij gaat het eigenlijk hebben over wat nou precies achter die grondwet zit. Dus hij gaat het hebben over de verlichtingsidealen waar de grondwet op gebaseerd is. En hij gaat ook een beetje ter discussie stellen wat er nou precies voor idealen zijn, die verlichtingsidealen. En hoe ver ze tot de tijdsgeest destijds behoorden of een op een bepaalde manier ook universele waarden zijn. En dat is meteen de aanknopingspunt voor het gesprek waar jullie na afloop ook bij betrokken worden. Het gesprek wordt geleid door filosoof Matthijs van der Zanden. Hij is ook betrokken verbonden aan de Radboud Universiteit. En in dit gesprek gaan we het onder andere over twee dingen hebben. Dus één vraag is van, kan een grondwet meer zijn dan waarde op papier? Dus heeft een grondwet ook bepaalde zeggingskracht? En daar zitten een aantal haken en ogen aan waar we straks over gaan hebben. Een tweede punt is of de normen en waarden in onze grondwet een belangrijke rol moeten gaan spelen in de manier waarop we op dit moment politiek bedrijven. Dus denk bijvoorbeeld aan Geert Wilders die bepaalde ongrondwettelijke uitspraken doet. En de vraag is, moet dat kunnen? Of is dat iets wat bij politiek hoort? Of is dat iets eigenlijk wat we met een grondwet de grond in zouden moeten drukken, eigenlijk, om het zo maar te noemen? Dat is een lang verhaal. Ik wil nu graag het woord geven aan Bas de Guy Voortman voor de eerste korte lezing van vanavond. Dankjewel, Dave. Fijn om hier te zijn. Aan een universiteit waar het grondwetactivisme al enigszins tot leven is gekomen. Waar al een aantal van u, van mensen in en rondom de universiteit betrokken zijn bij dat grondwetactivisme. En tot mijn vreugde ook collega's van Eén Land, Eén Samenleving. Een initiatief van oud-politici, politieke voorgangers, mannen en vrouwen, in 2006 opgericht op het moment dat de lijst Partij van de Vrijheid, voor de Vrijheid, met 9 mensen in de Tweede Kamer kwam. Een politieke groepering met fundamenten die ongrondwettig kunnen worden genoemd. En dat
is verbonden met allerlei andere bewegingen, zoals Iedereen, Nederland bekend kleur, Er is in Nederland. Het heeft niet altijd een naam die verwijst naar de grondwet. Er is in Nederland een opkomend, oplevend grondwetactivisme. Dit is dus de bedoeling vanavond. De grondwet als gids is het genoemd. Daarover heb ik met een kleinzoon een boekje geschreven. Daar komen we straks op, een vervolg op moreel erfgoed. Maar waar het bij die grondwet in Nederland om gaat, dat, en wat we gedenken en vieren, dat begint met de grondwet van 1848. U ziet hier Thorbecke. De constitutionele monarchie, vastgelegd in de grondwet, niet alleen in de erfopvolging, die dateert van de grondwet van 1815, maar ook en vooral in de parlementaire democratie. En dat ligt grondwettelijk vast. De koning is onschendbaar en dat betekent in de praktijk, politiek heeft de koning niets te vertellen. De koning is het staatshoofd. Wij scheiden eer van het staatshoofd, van de politieke macht. Die ligt bij de Staten-Generaal en de regering die het vertrouwen van de Staten-Generaal moet hebben. Die grondwet vieren we dus. Ik heb hem meegevierd in, hij is van 1848, in 1998, 150 jaar grondwet. En dat was echt iets voor deskundigen en geleerden. Een paar mooie symposia. Maar dat bracht niet de grondwet tot leven. Thorbecke is niet alleen vanwege die grondwet een groot man. Hij is bijvoorbeeld ook degene die voor de burgemeester de ambtsketen heeft bedacht, waarop er de beeltenis prijkt van vrouwen justitia, maar ook vrouwen concordia, eendracht. De grondwet die er nu is, die heeft kleine wijzigingen ondergaan sinds 1983. In 1976 sprak koningin Juliana over de grondwet. Daar zouden wetsontwerpen ter herziening worden ingediend. Dat is ook gebeurd. En tussen 1976 en 1983 is daar hard aan gewerkt. En u ziet hier twee kabinetten. Het kabinet Den Uyl, waar de Partij van de Arbeid, je kunt haast wel zeggen, domineerde. Maar waar ook de Katholieke Volkspartij en de Anti-Revolutionaire Partij aan meededen. En de PPR en D66. En het kabinet van Acht, wat wordt wel genoemd Van Acht-Wiegel. Dus de wetsontwerpen zijn ingediend met de handtekeningen van een anti-revolutionaire minister en een Katholieke Volkspartijminister en uiteindelijk in het Staatsblad gekomen met de handtekening van VVD'ers. De VVD heeft in die hele periode volop meegewerkt. Dus als we straks op de normen komen, en ik ga even terug, kijkt u even naar het citaat, want de tweede keer, een hele tijd is in de Staten-Generaal niet over de grondwet gepraat. Maar toen, vorig jaar, in de troonrede, hier staat 17, maar dat moet 16 zijn, in de troonrede, want die van 2017, die moet nog bedacht worden. Die van 2016, daar zegt de koning namens de regering aan grondwettelijk vastgelegde normen kan niet worden geturnd. En dat is in het kader van het typisch Nederlandse debat van de laatste jaren over nationale waarden. En als het nu gaat over nationale waarden, wordt er van alles bedacht. De ene politieke leider heeft weer een ander idee dan de ander. Cultuur en waarden en normen worden door elkaar gehusseld. Cultuur is de wijze waarop wij op onze omgeving reageren, ons manifesteren in verbanden, in gemeenschappen, rituelen en zo. Normen zijn de regels en er zijn ook culturele regels.
En waarden zijn de beginselen die erachter liggen. Beginsel, dat betekent, daar begint het mee, hè, de principes die daarachter liggen. Dat debat over de waarden is eigenlijk kreeg een enorme aanzet met wat de koning daar zei, aan grondwettelijk vastgelegde normen kan niet worden getornd. En dat zijn de normen waar onze nationale waarden achter liggen. Dus daar wilde ik het vanavond in het bijzonder over hebben. Nou, dat is dus in eendracht tot stand gekomen. Zulke eendracht, dat is een probleem vandaag in de politiek. Die krijg je niet meer. En voor grondwetswijziging heb je 2/3 meerderheid nodig. Die was er toen met gemak, maar die krijg je ook niet meer. Dus we moeten het daarmee doen. Nu even, hier gaan we heel snel doorheen, want aan het slot komt dit weer terug. En in de discussie wellicht ook. Even in aansluiting op Dave, die al een paar artikelen noemde. Wat is nou relevant als het erom gaat om de grondslagen van een nieuw kabinet op papier te zetten en vast te leggen? Nou, dan hebben we een aantal artikelen die hij noemde, maar ook voldoende werkgelegenheid, het enige antwoord op werkloosheid. Je moet zorgen voor bestaanszekerheid, dat betekent sociale wetgeving. Maar het enige antwoord op werkloosheid is werkgelegenheid. En als in bepaalde groepen van de bevolking er massale jeugdwerkloosheid is, dan moeten we dat aanpakken. En dan is het interessant dat artikel 21 ook voor spreiding van welvaart. De VVD werkte daar van harte aan mee. Spreiding van welvaart, zou ik denken, kan niet betekenen, en dat is in Nederland sinds 2008 het geval, dat de mensen van onderen, zoals Jan Pronk dat noemt, de mensen die het moeilijkste hebben, die gaan er op achteruit, krijgen het nog moeilijker, en aan de bovenkant van de inkomensschaal stijgen de inkomens door hele hoge bonussen. Ik noem dat geen spreiding van welvaart. En als het gaat om milieubescherming en verbetering, dan zou ik denken, het milieu mag niet verslechteren. En toch heb ik in de Staten-Generaal nog nooit iemand in het kader van een milieudebat horen zeggen, dit mag niet. Of als de maximum snelheid 130 km per uur wordt, wat doet u dan om te zorgen dat het milieu niet verslechtert? Want dan zult u compenserende maatregelen moeten nemen. In dit hele debat over Groningen en de aardbevingen heb ik nog nooit, inclusief Freek, iemand horen verwijzen naar artikel 21. De Nederlandse staat draagt verantwoordelijkheid voor de bewoonbaarheid van het land. Nou, dan mag de staat toch niet een productieproces beginnen dat leidt tot onbewoonbaarheid zonder enige compensatie voor de inwoners. Artikel 23 is deugdelijk onderwijs, daar hebben we het over gehad. 50 is heel belangrijk. Eén land, één samenleving houdt elk jaar een artikel 50 lezing. En dit artikel wil eigenlijk zeggen, ieder staat er ook voor het geheel. Je mag best je specialiseren op bepaalde belangen. En in het bijzonder voor bepaalde belangen opkomen. Maar je mag nooit de rest vergeten. Je moet altijd bereid zijn te discussiëren over het algemeen belang. Dat is ons Nederlandse politieke staatsbestel. De leden stemmen zonder last. Nou, dan mag je niet te veel in een regeerakkoord vastleggen. Met vervolgens fractievoorzitters die zeggen, en nu gaan we allemaal zo stemmen. Hè? In Engeland heten ze de whip, de geestel. De chief whip moet zorgen dat ze allemaal stemmen wat de partij wil. Nee, de leden moeten onafhankelijk tot hun oordeel kunnen komen. Nederland bevordert de internationale rechtsorde. Dus je mag best van mening zijn dat het vluchtelingenverdrag veranderd moet worden, wat overigens geen gemakkelijk proces is, maar intussen moet je je er wel aan houden. De rechterlijke macht is onafhankelijk. En dat moet zo blijven. Dus
niet plotseling mensen laten arresteren en vastzetten zonder dat de rechterlijke macht eraan te pas komt. Wij kennen de trias politica, de scheiding van de machten, de wetgevende, de uitvoerende rechterlijke macht. En gelukkig kan onze rechter nog toetsen aan internationale verdragen, want hij kan niet toetsen aan de grondwet. Nu dan, ik ben niet in staat nu op die link te klikken, want we hebben hier geen internet, maar u wel. Als u thuis naar En Toen Nu gaat, hè, naar deze website, dan vindt u wat daar achter die poppetje staat. U moet wel even goed kijken, want in de derde rij, vierde van links, ziet u een boekenkist. En dat staat voor Hugo de Groot. Dus soms is het op een beetje creatieve manier weergegeven. Maar het is een uitstekende website. En daar komt de grondwet. U ziet Thorbecke ook weer verschijnen. Men houdt zich hier dus tot de 50 hoofdmomenten hoort de grondwet van 1848. Het is in Nederland begonnen, het denken over wat is nou het Nederlanderschap met Erasmus. En zijn biograaf Huizinga zegt dat voor hem is Nederlanderschap, wat ons allemaal verbindt hier in dit land, is eendracht. En de Concordia, daarbij hoort verdraagzaamheid. Zonder verdraagzaamheid geen eendracht. Burgerlijk plichtsbesef, een conscience publiek. Dus het geheel houdt voor jou ook verplichtingen in. Je moet er ook iets voor doen en openstaan voor wat er nodig is. Religievrede. Vrede in het algemeen, maar in Nederland is het altijd in het bijzonder godsdienstvrede geweest. En wij zijn erg bevoorrecht voor de niet-gereformeerden, zoals het vroeger heette, de niet-protestanten, is echt de godsdienstvrijheid pas in 1848 gekomen. Maar dat is altijd wel via gedogen en zo is de godsdienstvrede bewaard. In een tijd dat er in Frankrijk de meest verschrikkelijke godsdienstburgeroorlogen en onderdrukking en inquisitie plaatsvond. En zegt tenslotte, nummer vier voor het Nederlanderschap is welwillendheid. Wij zijn een volk van mensen die elkaar welwillend tegemoet treden. Nou, dan gaan we naar moreel erfgoed. Dat is vorig jaar verschenen. Ik zal er nu weinig over zeggen. Het is eigenlijk de Nederlandse beschavingsgeschiedenis zoals ik die heb ervaren in de driekwart eeuw dat ik mee mocht doen. Dus het zijn verhalen, anekdotes, geschiedenissen die mij aanspreken, maar waar een boodschap in zit die verwijst naar, ja, wij hebben een gemeenschappelijke beschaving hier. En ontstaan vanuit dezelfde zorg die ik zo even al noemde bij het ontstaan van een land en samenleving. In de Utrechtse Dom, u ziet de domtoren met mensen in licht en donker bij de omslag van moreel erfgoed. En in de Dom is de Unie van Utrecht getekend. Daar hebben zich later andere gewesten bij aangesloten. En het ging ze in de eerste plaats om de Concordia, maar het ging ze ook om de Justitia. En met name Oranje ging het daarom, onze nationale bevrijder. Ik zeg er even een tussenzin over. Wij zijn niet alleen het enige land ter wereld met een grondwet die begint met allen. Allen, dus niet alleen de Nederlanders, allen die zich hier bevinden. Want hier gaan we over. Wij gaan over ons territorium. Allen die zich hier bevinden worden in gelijke gevallen gelijk behandeld. Wij zijn ook het enige land ter wereld met een volkslied dat gezongen wordt in de eerste persoon enkelvoud van de nationale bevrijder. Ik. Wilhelmus van Nassau ben ik. Van Duitse bloed. En de tirannie verdrijven zal ik. Dat zingen alle Nederlanders mee. En
Hier in Nijmegen zijn er nog aardig wat van Duitse bloed, denk ik. Maar niet iedereen kan dat zomaar biologisch zingen. En dat hoeft ook helemaal niet. Nou, Oranje ging het in de eerste plaats om gewetensvrijheid. En dan zitten we in artikel 13 van het Unieverdrag. Dat is het einde van de Spaanse Inquisitie. Ook de pacificatie van Gent had dat al gewild. Maar Oranje voegt daar zelf aan toe dat niemand op zijn geloof kan worden onderzocht. Nou, als iemand dus zegt, we moeten moslims weren, of we moeten dit of dat met moslims, hoe kom je erachter of iemand een moslim is? Je mag het niet eens onderzoeken. En dat is overgenomen in de Amerikaanse grondwet. Het enige artikel in de Amerikaanse grondwet dat over religie gaat, heeft dit artikel overgenomen. Dus het geldt natuurlijk ook voor Trump. En als die dan zegt in de verkiezingstijd moslims weren, dan vraagt een verslaggever, hoe komt u erachter? Want het staat niet op het formulier wat ze moeten invullen voordat ze door de marechaussee daar gaan. Dan zegt hij, just ask. Maar de grondwet zegt, dat mag dus niet. Je mag niet iemand vragen, wat is uw religie? Dat mag de staat niet. Daar moet de staat van afblijven. Nou, van moreel erfgoed is dat naar die grondwetwijziging gegaan. Dat is een klein boekje voor de studentvriendelijke prijs van een tientje. Met mijn kleinzoon Olivier, die alles eruit heeft geschrapt wat hij vond dat buiten het betoog viel. Het gaat er al uitsluitend om even helder te maken wat de Nederlandse grondwet in het kader van onze nationale waarden betekent. En Olivier ziet u hier zitten. Hij is wiskundige en hij houdt van precies en helder betogen en argumenteren. Nou gaan we nog even naar de Staten-Generaal. En die zaal wordt gebruikt sinds de Bataafse Republiek. Ik ben zelf in die zaal nog Kamerlid geweest en heb het gevoel dat toen we daar uit moesten, ik heb trouwens gestemd, ik stemde vaak mee met het VVD-Kamerlid Capijne van de Coppello, Annelien Capijne van de Coppello. Een licht was dat in de Kamer. Er is een site Parlement en Politiek. En daarop kunt u bij elk Kamerlid ook een rubriek zien, afwijkend stemgedrag. En als daar voor iemand niks staat, ontraad ik op die persoon te stemmen. Maar Annelien heeft vaak dwars tegen haar fractie in iets voorgesteld. En onder andere, laten we nou die oude zaal behouden. Dus de hele verbouwing is goed en nodig, maar we behouden de oude zaal. Maar nee hoor, het gaat naar de nieuwe zaal. In 1992, best goed gedaan door de Rijksgebouwendienst, maar die zaal, ik krijg als burger daar niks mee. En dat was bij die oude zaal, Slans Vergaderzaal, was dat anders. Nou, u ziet hier een Kamerlid die zweert. Op ons journaal hoor je dan er is een nieuwe Kamer gekomen. En dan zie je die mensen in beeld komen die we allemaal kennen. Zoals deze persoon. Maar niemand die vertelt, geen verslaggever, geen verslaggever, wat ze daar doen, wat ze daar zeggen. Twee eden van zuivering. Ik heb niks gedaan. Ik heb niet betaald om benoemd te kunnen worden tot lid van de Staten-Generaal. En ook een eed van trouw of een belofte van trouw aan de grondwet. Ik beloof trouw aan de grondwet. En daar wordt geen Kamerlid door ons burgers echt op aangesproken. Dus de kern van grondwetactivisme is, wij gaan als burgers die Kamerleden volgen op hun trouw aan de grondwet. En wij moeten dat wel doen, want ze worden op geen enkele andere manier aangesproken, want mekaar spreken ze er niet op aan. Artikel 1. Toen dat nieuwe gebouw er kwam in 1992, gaf de gemeente Den Haag een grondwetbank.
En hierop zien we iemand artikel 1 bijtelen. Nou, het staat er om te beginnen veel te laag. Dus je moet al helemaal bukken. Met het bestuur van één land en één samenleving zijn we ook aan het schoonmaken geweest. Deze man is heel goed bezig, maar die doet het met verf. Dus dat wordt dan weer verwijderd. Maar de Rijksgebouwendienst heeft er al een hele tijd weer niets aan gedaan. Het is nauwelijks leesbaar. Het zou hoger moeten. En als we daar zo trots op zijn, en dat mogen we zijn, dan moet het toch wel te lezen zijn. Nou, dit is dan de tekst. En dit is een Kamerlid die doet er wel wat aan. Die heeft het groene boekje van Tijn Kortman, een grote Nijmeegse geest, een staatsrechtgeleerde. Het probleem is alleen dat staatsrecht er niet veel mee kan. Want het zijn rechten waarvoor geen handhavingsmechanisme is bedacht, anders dan de Staten-Generaal zelf. De bewakers bewaken elkaar. Wie bewaakt de bewakers? Quis custodiat ipsos custodes? Oude Romeins-rechtelijke spreuk. Door Seneca aan de orde gesteld. Zijn vriend ging op reis. En toen vroeg Seneca, maar wat doe je dan met je vrouw? Hij zei, daar heb ik een paar bewakers voor aangesteld. En dan komt die vraag, wie bewaakt die bewakers? Nou, dat is niet een waterdicht systeem en zo is het ook voor onze grondwet. Van der Staaij is nu van plan om in de Kamer aan de orde te stellen, als iemand zich beroept op de grondwet, moeten we dat in een bepaalde commissie aan de orde stellen en dan terugkomen in de openbare vergadering. De Eerste Kamer heeft een bijzondere rol daarbij, zoals bedoeld door Thorbecke. En die doet er wel meer aan dan de Tweede. En die is ook de gastheer voor de jaarlijkse artikel 50-lezing. Nou, dan gaan we weer terug. Ik had het u beloofd naar het begin. In de kabinetsformatie is de grondwet zeer actueel. Er wordt voor het eerst sinds jaren over principes gesproken. En iedereen mag zijn eigen principes hebben. Maar er zijn principes waarop we elkaar kunnen aanspreken. En dat zijn de principes achter de Nederlandse grondwet. Dat was een mooi verhaal. Daar kan je bijna alleen maar sympathie voor hebben. Hoewel ik dus zelf ook zal proberen een wat ander perspectief op de grondwet over het voetlicht te brengen. Betekent dat niet dat ik tegen dit project ben of zoiets dergelijks. Ik ben er juist misschien wel eerder voor dan tegen. Maar ik wil graag wel wat haken en ogen daaraan bespreken. Maar eerst zal ik een paar woorden zeggen over wat zit er eigenlijk achter die grondwet en die idealen en die daarin tot uitdrukking zijn gekomen. En dan vooral de grondrechten. Want er staat een heleboel in de grondwet. Wilt u nu al een vraag stellen? Nou, laten we het eventjes bewaren. Dat is misschien iets handiger dan. Ook in verband met de tijd. Niet waar, Dave? Oké, goed. Dus die grondrechten. Want er staat ook van alles in de grondwet over de opvolging van de koning. En als de koning opeens buiten staat is om te regeren. En regenten en zo. Maar goed, dus dat is allemaal eventjes. Dat laten we buiten beschouwing hier. Dus die grondrechten. Die we allemaal zo belangrijk vinden, althans als we er voor zover we er kennis van hebben. We weten allemaal wel wat inhoudelijks qua grondrechten. Misschien niet altijd welk nummer erbij hoort. Maar dat is natuurlijk ook minder relevant. Die grondrechten
Ja, dan gaan we eerst even terug naar de tijd van de Franse Revolutie. Hè, met de idealen van vrijheid, gelijkheid en broederschap. En de eerste, nou niet de eerste, maar wel de bekendste en denk ik ook de belangrijkste grondwegrechtenverklaring. De Déclaration des droits de l'homme et du citoyen. Die toen werd verkondigd. Daar werden mensenrechten gepropageerd met een heel sterk natuurrechtelijke grondslag, of natuurrechtelijke rechtvaardiging zou je kunnen zeggen. En dat was echt het idee dat die mensenrechten, die grondrechten, dat rechten waren bijna zoals natuurkundige wetmatigheden. Dus het verbaast me ook niets dat meneer de Guy Fortman samen met zijn natuurkunde studerende kleinzoon dit project heeft aangevat. Want die natuurrechtelijke inslag van die mensenrechten, dat heeft dat kun je het beste zien als het idee dat die mensenrechten, die waren er altijd al. Alleen voor 1789 hadden we dat nog niet zo goed in de gaten. Hè? Dus allerlei natuurwetten die zijn ook later pas ontdekt. Die kennen we ook nog niet in de middeleeuwen. Laat staan in de tijd van de oude Grieken. Die wisten weer andere dingen, maar niet over natuurwetten die we tegenwoordig hebben. Sommige wel, maar de meeste niet. En zo is het ook met die mensenrechten. Hè? Dus in die sterke vorm die dus echt de pretentie heeft dat ontdekkingen zijn. He, dus vroeger waren mensen gewoon nog niet zo slim, nog niet op het idee gekomen dat die mensenrechten er waren. En in sommige andere delen van de wereld hebben ze er ook andere ideeën over. Maar goed, eigenlijk, volgens de ideologie van de mensenrechten, zijn ook die mensen die niet aan mensenrechten doen, zo'n Kim Jong-il of Oen of hoe ze allemaal heten, die weten gewoon eigenlijk, of ze weten het niet of ze weten het wel, maar ze negeren het met opzet. En zo staat het ook in die mensenrechtenverklaring in de Franse Revolutie. Dus de ellende van regeringen, of de ellende die regeringen verspreiden. Dat komt ofwel doordat ze de mensenrechten nog niet kennen, of ze even waren vergeten, ofwel doordat ze moedwillig die mensenrechten niet willen respecteren. Dus, inhoudelijk gaat het vaak om vrijheden. Dus dat zijn de klassieke mensenrechten die toen zijn ontstaan vooral. Dus dat betekent dat zijn allerlei rechten van burgers om met rust gelaten te worden door de overheid. Hè. We hebben er al een paar langs zien komen. Vrijheid van meningsuiting, vrijheid van godsdienst. Dus dat is het recht om op bepaalde vlakken te doen wat je zelf wilt, zonder dat de overheid daar allerlei zich daarmee gaat bemoeien. Een belangrijke veronderstelling die daar achter zit, dat alle mensen die vrijheid en die gelijkheid moeten hebben, is het idee ook dat iedereen in principe logisch kan nadenken, op de hoogte is van zijn eigen belangen en met zijn vrije wil die belangen efficiënt kan nastreven. Ook in de economie wordt nog steeds tot op zekere hoogte uitgegaan van een dergelijk mensbeeld. De homo economicus. En iedereen is een soort van een individu dat voortdurend bezig is om te kijken van waar zijn de mogelijkheden om mijn individuele belangen zo goed mogelijk te bevorderen. En daar moeten die individuen ook de vrijheid voor krijgen. Daar ligt ook een aangrijpingspunt voor Marx, om die mensenrechten te bekritiseren. Marx had kritiek op die mensenrechten, niet omdat hij tegen vrijheid en gelijkheid was, maar wel omdat hij zei, kijk, die vrijheid en die gelijkheid die mensenrechten in de Franse Revolutie propageren, dat zijn eigenlijk de vrijheid en gelijkheid die helemaal niet aan iedereen toekomen, maar die er juist voor zorgen dat sommige mensen dankzij die vrijheid en die gelijke behandeling een veel betere positie kunnen verwerven in de samenleving dan anderen. Dus de facto hadden die vrijheden het effect van veel onvrijheid en ongelijkheid. Maar goed, dus die veronderstelling van dat we allemaal individualisten zijn die onze eigen belangen logisch rationeel kunnen nastreven. Kijk, omdat we allemaal vrij en gelijk zijn, kan er alleen maar worden geregeerd met instemming van al die individuen die in principe gelijkwaardig zijn, omdat ze allemaal even goed kunnen nadenken over wat ze wel en niet willen. Daarom hebben we verkiezingen.
op basis van dat idee dat we allemaal evengoed mee kunnen denken en in vrijheid kunnen beslissen wat we willen en wat we het beste vinden voor het land. Omdat iedereen vrij moet kunnen kiezen en doen wat hij wil, hebben we contractsvrijheid, vrijheid van vereniging, ook vrijheid van meningsuiting, etc. En omdat we allemaal worden verondersteld een vrije wil te hebben, worden we dus ook allemaal verantwoordelijk gehouden voor wat we doen. Ja, als je de strafwet overtreedt, nou, dan wordt in principe aangenomen dat je dat hebt gedaan omdat je dat zelf wilde. Dus dan ben je verantwoordelijk ook voor je eigen handelen. Het stond in de wet is bekend. En we werken in Nederland ook met het principe dat alle burgers geacht worden die wet te kennen. Dat is natuurlijk een fictie, want ook juristen die kennen de wet niet helemaal. Alle juristen kennen wel een stukje van de wet. Wat niet wil zeggen dat ze al die artikelnummers erbij kennen. Maar geen enkele jurist kent alle wetten. Dus dat is een fictie die vooral gebruikt wordt om te kunnen rechtvaardigen dat burgers die zich niet aan de wet houden, daar bepaalde sancties voor toegediend krijgen. Maar dat mensbeeld, dat is eigenlijk wel een beetje achterhaald. Hè? Dus niet alleen door Marx, maar ook tegenwoordig weten we dat we niet allemaal een soort volstrekt vrij loslopende individuen zijn. Op de hoogte van al onze eigen belangen vrij kunnen bepalen wat we gaan doen met onze tijd en ons geld en onze persoonlijke capaciteiten. Nee, we zijn helemaal tot op grote hoogte, je zou kunnen zeggen in de tegenwoordige netwerksamenleving, maar ook zonder die netwerksamenleving kunnen we bedenken dat we helemaal niet een soort onbegrensd aantal opties hebben om iets te doen met ons leven. Je rolt ergens in, je doet wat je klasgenoten doen, je gaat studeren wat je denkt of wat je ouders misschien hadden bedacht dat goed is om te gaan doen. En je komt ergens terecht wat helemaal niet zo buitennissig is als je misschien zou kunnen denken als je alle opties open hebt staan. Maar nu wil ik nog even wat zeggen over die grondwet en hoe je dat zou moeten zien en of het ook bruikbaar is als een soort moreel houvast in woelige tijden. Kijk, dus die grondrechten, 200 jaar geleden was dat revolutionair en werkte dat ontzettend goed om ervoor te zorgen dat overheden zich wat minder gingen bemoeien met hun burgers, zodat de burgers meer vrijheden kregen. En later ook sociale grondrechten kwamen erbij om die burgers ook materieel, hè, dat was aan de ene kant in het straatje van Marx, om de burgers ook materieel een beter leven te laten krijgen. Eigenlijk was dat natuurlijk tegen de bedoeling van Marx. Want Marx die dacht, als het allemaal maar ellendiger wordt, dan komen ze vanzelf in opstand. Maar ja, als er steeds meer sociale grondrechten worden ingevoerd, dan verdwijnt die bereidheid tot revolutie natuurlijk ook. Die werden ingevoerd. En niet alleen in de grondwet, maar omdat ze ook in de grondwet stonden, zijn al dat soort rechten ook uitgewerkt in allerlei andere wetten. We hebben bijvoorbeeld de wet gelijke behandeling. We hebben een uitkeringsinstituut. We hebben veel van die grondrechten, vooral de sociale grondrechten, vrijheid van onderwijs bijvoorbeeld, dat is allemaal uitgewerkt in allerlei wetten en instituties die we hebben. En die hebben ervoor gezorgd dat al die rechten daadwerkelijk aan mensen toekomen. Dus dat we op dit moment genieten van al die rechten, dat heeft misschien wat minder te maken met het feit dat ze in de grondwet nog steeds staan, maar wel met het feit dat ze geïnstitutionaliseerd zijn op allerlei manieren. En dat haal je niet zomaar weg. Dus dat het in de grondwet staat, dat is mooi, denk ik. Dat is symbolisch misschien belangrijk, maar feitelijk zou je misschien bijna kunnen zeggen, als ik wat chargeer, dat het in de grondwet plaatsen van die grondrechten de ladder was om naar de samenleving te komen die we nu hebben. En als je die samenleving eenmaal hebt, dan kan je die ladder weer weggooien. Die grondrechten. Ze kunnen worden beperkt, daar kunnen we het later nog over hebben. Dat is misschien ook wel belangrijk, want als je al die grondrechten maar helemaal volstrekt zonder enige beperking zou toekennen aan iedereen, dan krijg je noodzakelijkerwijs botsingen. Kijk maar naar de vrijheid van godsdienst bijvoorbeeld aan de ene kant en de vrijheid van vrije mening, het recht van vrije meningsuiting aan de andere kant. Maar goed, die grondrechten, misschien
tegenwoordig dat ze in de grondwet staan, dat is wat is daar nog nu eigenlijk de functie van? Misschien voor een groot deel retorisch. PR ook. Dat staat goed natuurlijk als land als je al die mooie grondrechten in je grondwet hebt staan. Dat is veel mooier, want je wil niet geassocieerd worden met landen. Die hebben dat misschien trouwens ook wel in hun grondwet staan. Ik heb de grondwet van Noord-Korea niet paraat hier. Maar ook in landen als Oost-Duitsland stonden in de grondwet allerlei vrijheden die materieel niet werden gerespecteerd. Goed, maar ik moest nog eventjes door naar een ander onderdeel, namelijk de waarde of het belang van de grondwet en grondwet of de rol die grondwetactivisme zou kunnen spelen in het, laten we zeggen, het levend maken of levend houden van een bepaald besef van morele waarden die in Nederland zouden bestaan of misschien zouden moeten bestaan of nog bestaan, maar in gevaar zouden kunnen komen doordat mensen allerlei dingen willen en doen en ook vooral politici die tegen die grondwet ingaan. Nou, ten eerste, kijk, het is een beetje vervelend, maar ik moet ook een klein beetje vervelend doen, anders is het helemaal niet leuk. Want kijk, de grondwet als een moreel houvast, als je al naar artikel 1 kijkt bijvoorbeeld, hè, dus gelijke gevallen moeten gelijk behandeld worden. Maar goed, hè, dus dan zeg ik altijd tegen studenten, nou, wie kan daar tegen zijn? Gelijke gevallen gelijk behandelen. Wie is daar tegen dat gelijke gevallen gelijk behandeld moeten worden? Vingers? Wie is daar tegen? Niemand? Niemand? Nee. Oké. Maar goed, dus dan lijkt het alsof we het allemaal met elkaar eens zijn. Dat is fantastisch. Hè? Dus SGP'ers, PVV'ers, Partij van de Arbeid, aanhangers, D66'ers. Zijn we het allemaal mee eens? Dus zijn we het allemaal met elkaar eens? Nou, nee dus. Want waar zijn we het niet over eens? De vraag. Welke gevallen gelijk zijn? Ja, natuurlijk. He, dus dat staat natuurlijk heel mooi. Gelijke gevallen worden gelijk behandeld. Oké, maar de grondwet zegt er niet bij. Welke gevallen dan gelijk zijn? He, dus dat is misschien een beetje lastig. Of vrijheid van godsdienst is ook heel belangrijk. Het heeft een lange historie in Nederland, waar we enkele hoogtepunten uit hebben gehoord zojuist. Maar ja, wat telt als een godsdienst? En wat niet? He, dus wanneer tel je als godsdienst met je clubje als je een bepaalde nieuwe godsdienst hebt of een onbekende godsdienst die ergens overgewaaid is uit een deel van de wereld waar mensen vandaan zijn komen migreren? Spreekt het dan vanzelf dat die erkend wordt? Niet altijd. Misschien heeft iemand wel eens gehoord van de kerk van het vliegend spaghetti monster. Nou ja. Daarover zijn de meningen verdeeld. Of dat te gelden heeft als een godsdienst. En of die mensen ook met hun godsdienstige hoofdbedekking op hun paspoortfoto mogen staan of niet. Net zoals bijvoorbeeld moslims dat mogen. Of Sikhs die met een tulband op de rijbewijs of paspoortfoto mogen. Dus wat ik maar wil zeggen is, die grondrechten die klinken allemaal prachtig. Niemand is het ermee oneens, maar ze geven eigenlijk nog niet heel erg veel richting in wanneer ze dan en aan wie ze dan precies toekomen. Dus dat is lastig. Wat is een acceptabele meningsuiting? Dus dat komt ook doordat, zoals die meneer net heel erg terecht opmerkte, bij heel veel van die grondrechten staat dan bij, behoudens ieders verantwoordelijkheid volgens de wet. Dus dat betekent dat zo'n grondwet kan beperkt worden. En met een gewone wet kan dat. Hè, dus dat hoeft niet een grondwetwijziging of zo te zijn. Dus dat betekent dat je hebt die grondrechten in die grondwet die heel moeilijk te wijzigen is en waar we voorlopig inderdaad heel lastig een tweederde meerderheid voor zullen vinden in die bijzondere wijzigingsprocedure. Maar er kunnen wel allerlei gewone wetten worden gemaakt. En voor je het weet heb je daar een krappe meerderheid voor, waarmee die grondrechten op allerlei manieren worden ingeperkt. Dus dat is lastig. Kan ik nog een paar opmerkingen maken en dan afsluiten? Ja, oké. Twee dingen dan nog. De rol van de grondwet. De rol van de grondwet en als juridisch en in het maatschappelijk debat. Om met die laatste te beginnen.
Ja, dus hoewel feitelijk op dit moment het politieke landschap er zo uitziet... Dat het heel onwaarschijnlijk is dat een grondwetswijziging nog erdoor zal kunnen komen... is het natuurlijk wel de bedoeling dat die veranderd kan worden, die grondwet. Het is niet bedoeld als een eeuwig document dat nooit meer anders kan worden. Dus de laatste grote grondwetswijziging, dat was in 1983. Maar dat betekent niet dat de laatste zou moeten of kunnen zijn. In Duitsland hebben ze dat wel zo geregeld. Er staat in artikel 79 van het Grondgezet staat dat artikel 1 en artikel 20 nooit mogen worden veranderd. Nooit. En in artikel 1 wordt dan ook weer verwezen naar de daaropvolgende grondrechten die daar in die grondwet staan. Dus je zou kunnen zeggen dat in Duitsland al die grondrechten die erin staan in het Grondgesetz, dat die nooit meer mogen worden veranderd. Zouden we dat in Nederland ook willen? Nou, ik denk eigenlijk dat een beetje een overschatting is van de huidige staat van onze cultuur. Als je het zo mag noemen. En ik denk ook dat... kijk, dus aan de ene kant zijn het natuurlijk heel belangrijke principes... En regelingen die in de grondwet staan. Hè. Dus het gaat over de democratie, het gaat over de rechtsstaat... het gaat over grondrechten van mensen, van burgers. Maar het gaat misschien iets te ver om de grondwet als een discussiestopper te gebruiken. Hè. Zo van, ja, maar het staat in de grondwet, dus dit mag je niet doen. Vaak is dat natuurlijk goed, maar het zou ook kunnen zijn dat mensen denken... zouden we die grondwet niet op bepaalde onderdelen een beetje aanpassen... En zouden we misschien niet wat andere grondrechten erin willen zetten? En dat wordt nu dus wordt heel lastig. Maar je zou je kunnen voorstellen dat je bijvoorbeeld iets meer over duurzaamheid... Of over andere zaken in de grondwet zou willen verankeren. En dat zou dus ook moeten kunnen, hè? Dus hij moet... Eigenlijk zou ik misschien wel willen pleiten voor een wat makkelijkere procedure om de grondwet te veranderen, aangezien het nu politiek vrijwel onmogelijk is geworden. En tenslotte denk ik dat we dus de rol van de grondwet niet al te veel mogen moeten overschatten. Dat gebeurt nogal eens door politici of juristen... dat ze denken dat hun eigen rol in de samenleving zo belangrijk is... dat als zij wegvallen, dat dan de hele boel in elkaar dondert. Dat dacht de Hoge Raad ook toen ze tijdens de Duitse bezetting besloten... om aan te blijven en niet uit protest op te stappen onder de Duitse bezetter. Na de bevrijding rechtvaardigden ze dat als volgt. Zeiden ze... ja. Kijk, als er geen Hoge Raad is, dan gaan mensen hun schulden niet meer betalen. Moet je eventjes die paar tussenstappen bedenken die daartussen zitten. Dus mensen die denken, hey, er is geen Hoge Raad. Dus er is niet een uiteindelijke instantie in dat hele rechtssysteem... dat het recht kan handhaven of zo. Alsof er geen rechtbanken en gerechtshoven meer zijn. En dus zal het hele systeem in elkaar vallen. Maar dat is natuurlijk niet zo. Dat is niet zo. In Noorwegen stapte de Hoge Raad wel op... en daar bleven mensen ook hun schulden gewoon afbetalen. Hè? Dus de rol van de grondwet, denk ik... daar zou je misschien hetzelfde over kunnen zeggen. En het is allemaal natuurlijk een beetje gechargeerd... en ook voor de discussie bedoeld. Kijk, als die grondrechten weg zouden vallen... hè, dan zou het niet meer, dan zou het niet zo zijn, denk ik... stel ik hier bij deze, zou het niet zo zijn dat al die rechten... vrijheid van meningsuiting, godsdienst, vereniging, vergadering enzovoort... ook gelijke behandeling, zou het niet zo zijn dat al die rechten in één keer in gevaar komen. En nog één laatste opmerking over die prachtige foto die werd getoond... van dat artikel 1 stoepje daar bij de Tweede Kamer. Dat nauwelijks te lezen is inderdaad. Die meneer die dat zat te dicht te plamuren... dat was een kunstwerk van Jonas Staal. Jonas Staal, conceptueel kunstenaar, die vond ook dat het totaal onduidelijk was. En die dacht, nou, daar ga ik wat aan doen. En dat symboliseert misschien ook wel dat je dat artikel 1... Hè, dus gelijke gevallen in gelijke... gelijk gevallen, gelijk behandelen, dat je dat vol kan stoppen met willekeurig welke inhoud. Hè? Namelijk naar gelang je onderscheid maakt of niet tussen bepaalde gevallen. Vindt dat ze gelijk zijn, ja of nee. Daar wil ik het graag bij houden. Dank u wel allebei voor twee interessante, inspirerende
lezingen. We gaan even kort in debat samen. En daarna is er nog tijd voor vragen. Korte vragen met een vraagteken aan het eind vanuit het publiek. Maar eerst wil ik graag even van de gelegenheid gebruik maken om in zekere zin u beide tegen elkaar uit te spelen, want dat is toch een beetje mijn taak hier vanavond. Derk, jij zegt eigenlijk, als ik je goed begrijp, twee dingen. Je zei heel veel dingen, maar ik bedoel, ik wil het even terugreduceren tot twee stellingen. De grondwet staat vol idealen. Waarden die op zich inspirerend, waardevol, et cetera, kunnen zijn. Dat ten eerste, maar ten tweede ook, die misschien tot op zekere hoogte hun doel reeds gediend hebben, die op de een of andere manier een vertaling hebben gevonden in de wet, die een zekere praktische invulling hebben gekregen, maar die ook daarmee maken dat die grondwet als zodanig misschien meer een soort een soort horizon schetst of een soort van ideaalbeeld schetst. PR. Veel meer dan iets. PR, exact. Dan veel meer een moreel kader waarvanuit we politieke discussies moeten duiden of onze eigen politieke positie moeten bepalen. Terwijl in het verhaal van Bas hoorde ik juist vooral dat laatste perspectief. De grondwet zou veel meer moeten worden omarmd als een kompas waar we ons politiek op moeten. Dus ik zou met jou willen beginnen. Hoe zou je op Derks perspectief reageren? Want er zit een duidelijk verschil in het perspectief, lijkt me. Nou, ik begrijp dat wel. Maar het houdt daar niet bij op. Juridisch staat door onze grondwet zwak. En hij is ook niet echt geformuleerd met het oog op een ijzersterke nationale morele retoriek voor het Nederlanderschap en de Nederlandse burger en de Nederlandse staat. Maar hij heeft die mogelijkheid wel in zich. Artikel 1 is een hele sterke formulering. Laat ik even één voorbeeld noemen, dan zijn we meteen concreet. Wat er in de oorlog is gebeurd. 10 mei 1940, Duitse inval. Hoge Raad is net in vergadering bijeen. Voorzitter, Lodewijk Ernst Visser, opent de zitting met: dit is een verschrikkelijk moment. In de hele geschiedenis van de Hoge Raad niet eerder voorgekomen. Hij noemt het misdadig. Hij gebruikt de allersterkste bewoordingen om te veroordelen wat de Duitsers ons hebben aangedaan. Dat was, je kunt zeggen, dat is normaal, maar dat was het toen helemaal niet. Er is wel verzet geworden, maar er werd vanuit de regering in ballingschap werden er dingen gezegd, maar het heeft nog een hele tijd geduurd voordat Nederland echt principieel in verzet kwam. Er komt een ariërverklaring. Eerst een verbod om Joodse ambtenaren te bevorderen of nieuwe te benoemen. Dan komt er een ariërverklaring. Vrijwel al onze overgrootouders, bedovergrootouders, hebben die getekend. En daarin moest je invullen, als je ambtenaar was, en dat was de helft van Nederland, het hele onderwijs, politie, alles was ambtenaar, dat jouw 4 grootouders niet van Joodse afkomst waren. Dat is allemaal gebeurd. Dan zegt het college van secretaris-generaal zegt helemaal niks. En de Duitsers reageren niet op hun aanbeveling een beetje voorzichtig te zijn, want er kon wel eens weerstand oproepen. En op de volgende vergadering nog steeds niks. En dan zegt iemand: ja, maar verdorie, wij zijn de hele grondwet vergeten. Artikel 3, elke Nederlander is benoembaar in elke openbare functie. Totaal vergeten. En dan zegt een ander: ja, maar we zijn ook godsdienstvrijheid vergeten. En niemand mag op zijn geloof worden onderzocht. Helemaal vergeten. Nou, ze geven dat niet eens meer door aan de Duitsers. De Hoge Raad krijgt het verzoek van Telders met name, namens een aantal rechtshoogleraren: zeg nou eens even
waar het op staat. Moeten wij die verklaring tekenen of niet? En de Hogeraad besluit niet te tekenen, er geen protest bij te voegen. En hun voorzitter, die Jood is, Lodewijk Ernst Visser, was een Joodse Nederlander. Die laten ze finaal in de steek en die wordt dan ook ontslagen. Nou, de Noorse rechters, die hebben collectief ontslag genomen. Hè. Daar is wat jij citeerde voor na de oorlog een soort van rechtvaardiging van hen. Maar er was geen moreel leiderschap. En de grondwet geeft een basis voor moreel leiderschap. Al die artikelen die zo even werden getoond, die zijn echt relevant. Daar zit een moreel Nederlandse, algemeen Nederlandse overtuiging achter. Ik sta voor niet alleen partijpolitiek. Meer dan partijpolitiek heeft mij altijd geïnteresseerd wat ik noem diepe politiek. De politiek boven de politiek. En in dat kader ben ik, noem het maar een opportunity snatcher. Door de ontzuiling zijn we de kaders kwijtgeraakt waarin we elkaar moreel aanspreken. Maar er is nog zo'n kader en dat is de Nederlandse grondwet en het gelukkige toeval doet zich voor dat die zich voor ons allemaal geldt. En waarom zou je doorgaan met een eed van trouw laten zweren? En het staatshoofd zweert zelfs die te onderhouden en te handhaven. Waarom zou je daarmee doorgaan als je het niet serieus neemt? Nou, Van der Staaij wil daar nu iets aan gaan doen in de Tweede Kamer. In de Eerste Kamer is er een toenemende neiging om wetsontwerpen op hun grondwettigheid te beoordelen. Want die wetgever die heeft dan weliswaar een opdracht gekregen, maar die moet die opdracht ook waarmaken. Achter elk artikel liggen normen vast en achter die normen liggen onze nationale waarden. Nou, laten we blij zijn dat in een tijd van verwarring en zweverigheid, politieke instabiliteit, ontwrichting, dat we ook nog zoiets hebben als onze grondwet. Dus als ik u goed begrijp, dan zegt u, als we die alleen maar als idealen zien, om het zo maar te zeggen, dat is te vrijblijvend. De moreel politiek kompas. Dirk, zou jij daar nog op willen reageren? Jawel. Over de Hoge Raad in oorlogstijd, denk ik, zouden we met elkaar met gemak een paar avonden vol kunnen praten. Dus dat doen we maar niet. Maar kijk, dus het gebruik als moreel kompas. Om dat voorbeeld van die godsdienstvrijheid weer aan te halen. Dus daar staat ook in. Je bent vrij in je godsdienst en je godsdienstuitoefening behoudens ieders verantwoordelijkheid volgens de wet. Zoals in veel van die grondwetartikelen erbij staat. Nou ja. En je kunt je voorstellen dat ook iemand als een Wilders bijvoorbeeld, die zegt van nou, dit vind ik een prachtig grondwetartikel. Dat drukt inderdaad nationale waarden uit, zoals ik die beleef. Namelijk dat de traditionele godsdiensten, dat die moeten worden beschermd. En dat alles wat komt aanwaaien uit het oosten, dat vind ik eigenlijk geen godsdienst. Dat vind ik dat is een politieke ideologieën, dat is gevaarlijk. Dus dat valt daar niet onder. En bovendien kan die misschien nog, als die daar een beetje goed voor lobbyt en dat een beetje handig formuleert, wat wetten laten aannemen die daadwerkelijk ook die beperkingen in zich zullen opnemen. He, dus ik denk dat zowel als argument, als ook in de praktische werkbaarheid, het lastig is om zeg maar, echt één ideaal in die grondwet te lezen. Dus er zijn allerlei interpretaties mogelijk. En het is misschien zelfs mogelijk voor heel uiteenlopende politieke bewegingen om die grondwetartikelen voor hun karretje te spannen. Dus daarom denk ik dat er wel wat
ja, dat het problematisch is om te zeggen... ja, maar dit staat in de grondwet, dat ideaal zit erachter. Dus als we die grondwet nou maar mensen daar enthousiast voor krijgen... dat bekendmaken, Kamerleden daar mee aan hun oren of een jasje... of andere kledingstukken of lichaamsdelen trekken... dat ze dan wel zich gaan gedragen zoals wij dat graag willen. Dus je zegt eigenlijk, die grondwet, die normen die in de grondwet zijn vastgelegd... zijn dusdanig breed en dusdanig vaag dat ze... op allerlei verschillende manieren nog kunnen worden. Ja, het is de vraag wat het eigenlijk zijn. Hè? Dus het is vrij voor interpretatie. En de ene die gaat er de ene kant mee op, de andere gaat de andere kant mee op. Ik sluit me liever aan bij de kant van de vorige spreker. maar je kunt je voorstellen dat iemand anders daar heel andere nationale waarden in ziet. Hè? En ik vind ook, kijk, dus als je praat over nationale waarden... Is het gevaar dat je zegt dat je voor dat je pretendeert voor zeg maar de hele groep van alle Nederlanders of in ieder geval allen die zich in Nederland bevinden, hè, die allemaal gelijk behandeld worden, dat je voor alle mensen gaat spreken, terwijl en dat is retorisch natuurlijk mooi en dat werkt ook misschien vooral voor de eigen parochie, maar hè, snap je, dus of het nou echt daadwerkelijk iets gaat veranderen ten goede, wat wel te hopen zou zijn. Ook ten aanzien van die groepen mensen die het misschien in eerste instantie niet zo met ons eens zouden zijn, dat waag ik te betwijfelen. Zo te zien wilde u reageren. Nou, dan spreek je ze erop aan. En Wilders zweert die eed van trouw aan de grondwet, ja. Is inclusief artikel 1, is inclusief artikel 6. De vorming van het kabinet Rutte 2 met gedoogsteun van de partij van Wilders was uitgesproken ongrondwettig. En er zitten formuleringen in het gedoogakkoord waarvan je dat rechtstreeks kunt aantonen. Dat is in strijd met de grondwet. En namelijk dat onderscheid. Daarvan zeggen ze, ja, daarover hebben wij verschillende meningen. Ja, maar zelfs als aanvaard zou worden dat de islam geen godsdienst is... wat natuurlijk van de gekke is. He, een wereldgodsdienst sinds 600. Mm-hmm. Dus 2 miljard mensen hebben geen godsdienst, maar een ideologie. Dan nog valt het, marxisme-leninisme, dat mag je ook van overtuigd zijn... dan nog valt dat onder artikel 1. Levensbeschouwing en politieke overtuiging. Daar mag je niet op discrimineren. En gelukkig zijn er mensen die dat ook in de Staten-Generaal nu gaan doen. Niet veel, maar het wordt wel meer. Als je bijvoorbeeld heeft het Kamerlid De Graaf van de PVV... die had een betoog, dat was alleen maar citeren uit Koranartikelen... in de vertalingen die hij voor zich had... als je maar, meneer, u blijkt meer... u kent al die soena's, maar uw eigen grondwet kent u niet. Toen heeft hij niet gezegd, die ken ik wel. Toen heeft hij gezegd, ja, maar u, want dan gaat het op de jijbak. Ja, maar u onderschat het gevaar van de islam. Ja, we kunnen best praten over wat er verkeerd gaat in bepaalde godsdiensten... maar we mogen niet discrimineren. Discriminatie betekent niet te rechtvaardigen onderscheid. Dus als je dat onderscheid maakt, dan moet je dat kunnen rechtvaardigen. En dat kun je niet rechtvaardigen gezien artikel 1 en artikel 6 van de grondwet. Maar... dus je moet het debat voeren. Je kunt nooit mensen dwingen iets te vinden... maar je kunt ze aanspreken op verstand en geweten. Maar, ja. Maar wat als, ik bedoel, ik ben, u liet net een aantal wijzigingen zien. Ik ben een beetje advocaat van de duivel nu. U liet net zien wanneer die wet voor het laatst gewijzigd is. Dat is, wanneer was het? 83? Ja. Dat is, toen was ik nog niet geboren. Kleine wijzigingetjes daarna. Ja, oké. Okay. Maar toen was ik nog niet geboren. Dat geldt voor heel veel mensen die op dit moment stemmen. Mensen zouden best kunnen zeggen, ja, oké, okay, goed, er is een grondwet. Nou ja, dan zijn we al op een belangrijk punt, want in 83, toen was het klaar. En de Staten-Generaal hadden dat in Eendracht tot stand gebracht. En toen pas komen de grondrechten, hè, die van 1789, die komen toen pas als burgerrechten in ons rond. De mensenrechten en de universele verklaring zijn aan de grondwetswijziging van 1983... vooraf gegaan. Nou, dat komt er dan.
dan hebben we, vind ik, een ijzersterke grondwet. En wat doen we dan? Niks. Dus toen zijn we niet naar de burger gegaan, in elke gemeente, avonden, om duidelijk te maken wat de grondwet is. Maar wat nou als die burger zegt, ik bedoel, oké, de grondwet is er, et cetera, het zit allemaal mooi in elkaar, dus ons normatieve kaderwerk. Nou, die burger bestaat niet. Maar wat nou als heel, dat klopt natuurlijk, maar wat nou als heel veel burgers zeggen, sorry, maar ik wil gewoon iets anders. Ik geloof niet in die normen die in de grondwet staan. Dat zijn niet de mijne, die zijn uit de 18e eeuw, die zijn uit 1983. Nee, niks 1983. Jij noemde dat zo even. Hè? Iedereen wordt verondersteld de wet te kennen. Hè? Dat komt al uit het Romeinse recht. Mm-hmm. Dus als jij iets dit meeneemt naar huis, mm-hmm, dan kun jij zeggen, ik was er niet van bewust dat het Bas Ballpoint was. Maar jij kunt niet zeggen, ik wist niet dat je in Nederland niks mag meenemen van een ander. Dus jij moet ook die grondwet. Niemand mag zeggen, ja, dat weet ik allemaal niet, of daar heb ik geen boodschap aan. Wij zijn, de Amerikanen zijn veel strikter dan wij. Hè? Die zeggen, we are a nation of laws, not of men. Het zijn de rechten, de wetten en de grondwet en die gelden. En niet waar, dus jij mag dat helemaal niet zeggen. Ben van voor na 1983 en ik heb er geen boodschap aan. Ik bedoel niet zozeer mij als individu, maar ik bedoel uiteraard als politieke collectiviteit. Hè? Op het moment dat Geert Wilders zegt. We moeten dus vanaf de basisschool, kan al heel goed, vanaf groep 8, mm-hmm, kun je al een paar kernbegrippen uit de grondwet bij de leerlingen krijgen. En je kunt ze trots maken op het Nederlanderschap. Dat is Nederlanderschap. Een mooi boekje is geschreven door Zini Özdil, een Turkse Nederlander. Die heeft gewoon overgenomen wat van de Wilderskant van het politieke grondvlak kwam. Nederland, mijn vaderland. Dat is de titel van zijn boek. Nederland, mijn vaderland. En dan zegt hij, Nederlanders moeten er dan maar aan wennen dat Özdil een gewone Nederlandse naam is. Dus het is verbindend. In een tijd dat er heel veel ons probeert te verdelen, opzetten tegen elkaar, hebben we een ijzersterke tekst die ons verbindt. Ja, dat is inderdaad, dus dat kan. Maar nogmaals, die tekst zelf, die geeft natuurlijk geen enkele garantie dat die verbinding op die manier tot stand komt, als jij of ik graag zouden willen. Wij komen er wel uit met z'n tweeën. Nee, maar we moeten er iets aan doen. Kijk, dus als je zegt, gelijke gevallen mogen niet ongelijk behandeld worden, dus kan Wilders niet zomaar zeggen dat de islam geen godsdienst is. Maar ja, dat kan hij natuurlijk wel. Hij komt er niet mee weg. Ja, maar hij komt er niet mee weg, omdat het in de grondwet staat. Want die tekst van de grondwet is ambigu. Vind ik niet. Nee, precies. Maar dat is omdat je moeilijk. Kijk, als je hem. Nee, het wordt een beetje een cirkelredenering als je zegt, oké, maar die kan misschien verschillend interpreteren, maar toch kom je er niet mee weg, want het staat in de grondwet. Over overtuiging en levensbeschouwing. Dus hij komt er sowieso precies, maar niet dan mee krijgen weg. We vervolgens de vraag, wat is, hè, dus dat begrip maar komt in meerdere plekken voor. En in meerdere plekken kan je dan zeggen van, ja, maar daar versta ik iets anders onder dan mijn collega-politicus. Maar in ons geval maakt de Staten-Generaal het uit. Ja, als de Staten-Generaal en als er allemaal PVV'ers in de Tweede Kamer zitten, dan precies, maken wij ze. Daarom moeten we zorgen dat dat niet gebeurt. Ja. Inderdaad. Kijk, nou zijn we inderdaad waar we moeten zijn. Bij de politiek. Daar moeten we ook wat aan doen. Ja. We moeten ook nog naar de stembus gaan en we moeten weten wat we niet moeten stemmen. Ja. Goed. En als ik u goed begrijp, de grondwet kan daar een middel bij zijn, kan daar een referentiepunt in zijn. Heeft het over grondwetactivisme. Het is een goed retorisch middel, maar geen garantie. Ik zie nu in de bovenpolitiek niet zo gauw waar we het van moeten hebben, met uitzondering van de grondwet.
He, want we moeten met al die pogingen om ons te verdelen en tegen elkaar op te zetten en de problemen bij één bepaalde groep te leggen, zie ik daar een kracht voor verbindend Nederlanderschap. Dat brengt me tot een laatste vraag voordat we naar het publiek gaan. Want wat hebben burgers dan daaraan te doen? Wat kunnen burgers dan doen om die grondwet volgens u meer te laten gelden als een moreel kader? Nou, om te beginnen moeten we zorgen dat de burgers een notie hebben, hè, van de grondwet. Dus dit is een heel lang... Ja, dat, en in de grondwetwijzer staat die ook afgedrukt, helemaal. Dus die hoef je niet te printen. Die staat achterin als bijlage met daarboven wat bij elk artikel de kern van het artikel is. Maar je of moet kunt dus de grondwet-app downloaden. Die bestaat ook nog. Ja, dat kan. Dat kan. Je kunt hem downloaden, ja. Je kunt hem printen. Je kunt hem ook in dat, met de hele uitleg erbij in dat boekje krijgen. En dan heb je hem bij je. Ik heb dagelijks bij me de tekst van de grondwet. Maar dat is in Nederland nog niet in een mooi klein boekje. Ik heb ook de tekst van de Amerikaanse grondwet, die heel erg boeiend is en waar je eigenlijk niet op raakt uitgekeken, en die je dan in momenten van in rijen, als je moet wachten, eventjes kunt opslaan. Maar daar leeft die wel. En daar hebben ze een Civics 101. Wij hebben nu een nieuwe inburgering. Hè? Mensen moeten een examen doen. En daarna moeten ze net aangenomen door de Eerste Kamer. Tekenen een participatieverklaring. Ik heb kennis genomen van waarden zoals Nederlandse waarden. Gaat totaal voorbij aan de grondwet. Ze moeten er hun handtekening onder zetten. En beloven, ik zal die waarden uitdragen. In Amerika al vanaf 1798... I support the Constitution. Als je dat niet belooft of zweert, word je geen Amerikaans staatsburger. Waarom hebben wij dat niet? En dat is er al. En dan wordt er een bedrijf aan het werk gezet om cursussen burgerschapskunde te ontwikkelen. Het is helemaal gecommercialiseerd. Wij kunnen niet zomaar bekijken wat op die inburgeringscursussen wordt geleerd. Want dat is allemaal geprivatiseerd, in de markt gegooid. En die mensen beschermen hun documenten. Met de grootst mogelijke moeite heb ik kunnen vinden wat voor ons aan onze nieuwe Nederlanders wordt geleerd. Nee, we hebben een hele lange weg te gaan. Met inzet. Met inzet.